De winterfair is een jaarlijkse traditie die in Oostburg wordt gevierd. Er zijn allemaal activiteiten zoals foto's maken met Joyce Cabor, naar de roofvogeldemonstratie kijken, al die dingen. En dat maakt het ook zo gezellig. Goedendag kerstman, waarom bent u hier? Nou, het is bijna kerstmis en aangezien het een mooie winterfair in Oostburg is, dacht de kerstman komt even langs. Even een hele dag zomaar een beetje kijken en de kinderen een handje geven. Daarom is de kerstman hier. En deelt u ook speciale dingen uit? Ja, de kerstman heeft voor alle kindjes een kleine presentie, een klein snoepje. Dus ja, we worden er weer vrolijk van. Waarom slaapt u? Ja, waarom staan alle cadeautjes aan uw slee en zo op de Noordpool? Ja, dat is heel speciaal. Daar wonen in ieder geval al mijn 11 kabouters die al die cadeautjes maken en inpakken. En ja, daar komen heel weinig mensen op de Noordpool. Dus het is al vrij rustig in de zomer. We kunnen lekker doorwerken daar. En kunt u misschien omschrijven hoe die elfen eruit zien? Ja, ze zijn zelfs nog kleiner dan jou. Ze zijn heel klein. Maar ze kunnen enorm hard werken. Hoeveel cadeautjes maken ze eigenlijk per dag dan? Zo, ja, dat is een hele goede vraag hoor. Daar kom ik volgend jaar eens op terug. Vind je dat goed? Oké, bedankt voor dit leuke interview. Dat is goed. Bedankt hè. En tot ziens en succes met jullie opnames. Ja, tot ziens. Hallo, waarom organiseren jullie eigenlijk de winterfair? Nou, dat is eigenlijk heel eenvoudig. We organiseren dit om Oostburg gewoon weer op de kaart te krijgen en een positieve vibe aan Oostburg toe te willen voegen. En verkoopt u zelf ook dingetjes bij eigen kraampjes? Ja, zeker. Ja. We steunen natuurlijk, omdat we zelf een winkel hebben, hier ook eigen ondernemers. Dus dan hoort het erbij dat je ook zelf bij de kraampjes langs gaat. En dat hebben we vanmorgen gedaan. En toen hebben we wat spulletjes gekocht. En wat verkopen jullie allemaal? Wij hebben een kaas- en delicatessenwinkel, dus dat is heel breed, maar voornamelijk kaas en nootjes en wijn. Daar boert onze winkel eigenlijk op. En de belegde broodjes die lopen goed met de koffie. Ja, dat betekent eigenlijk dat 2019 voor u al is begonnen, meneer. Ja, de beste wensen voor 2019 alvast. Oké, dankjewel. Ja, ik ben ook heel benieuwd of hij nu wil stoppen. Ja. Oké jongens, gaan we staan en terug achterlijn. Meneer met applaus. Goed zo.
Nou, de wintervaart in Oostburg zit er weer op voor vandaag. En Olaf, wil jij nog wat zeggen? Het was super gezellig. Tot ziens en misschien tot de volgende keer. Ja, tot ziens!